Hallo, ik ben Dina van Dalen en ik ben hier samen met onze professor Bert Gorix om uw probleempjes op te lossen. En deze week krijgen we een bericht van Ineke en die schrijft: mag ik vrijen tijdens mijn periode van de maand? Ja, ik vind het persoonlijk een beetje raar geformuleerd, maar Ineke, ik begrijp perfect wat je bedoelt. En we gaan jouw vraag nu ook voorleggen aan onze professor Bert. Bert? Ja, luister. Het onderzoek is gebleken dat seksualiteit in feite op elke periode van de... Ja, mijn mening is natuurlijk, ja, jonge mensen die natuurlijk seks hebben, ja, dat poept gelijk konijnen. Allee, ja, sorry dat ik het nu eventjes zo verwoord, maar het is zo. Bij ons moeder in het appartement zit er zo'n paar en dat is natuurlijk, ja, dat piept daaraan kraakt en dat gebouw staat te daveren op zijn grondvest. En ons moeder die van de kast en haar luster en haar borden en haar tassen en dat is de Marie-Louise en ik krijg haar... Kopinval en buikpijn en opvliegers en vapeurkens en schijnongesteldheid. Ja, dus die periode van de maand, ik kom daar liever straks eventjes op terug. Heb jij ook een probleem? Deel het met Dina. Maar natuurlijk, Ineke, kan jij blijven vrijen tijdens jouw periode van de maand? Wie gaat jou trouwens tegenhouden? Jonge mensen, dat zijn konijnen, zo is het nu eenmaal, maar... Ik zou toch willen zeggen, probeer die paar dagen toch te gebruiken om eens tegen elkaar te praten. Want anders kom je na een paar maanden, als de eerste liefdestorm is gaan liggen, pas in de situatie dat je aan elkaar kunt vragen van, hoe heet jij eigenlijk? En wat studeer je? Hoe je werkt al? Wat zijn je hobby's? En dat is zo'n essentieel verschil met konijnen. Want konijnen die studeren natuurlijk niet en die hebben maar één hobby. Dus... Ik ben toch blij dat ik dit eventjes heb kunnen verduidelijken, Bert. Dag, Ineke, dag! Magazine. Een programski over een jonge menski.